eerste motoren melden zich hier alweer op Waterslei, waar we de voorsprong ietsje zien teruglopen met Sander Janssens. Teruglopen naar 7 seconden. Zometeen hier bij de passage zijn er nog 6 ronden te rijden. Daarachter dus inmiddels de jacht gemaakt. We zitten zometeen in de laatste kilometers voor de doorkomst. Dat betekent dat we weer aan de lastige klim bijna gaan beginnen. Koppenwedstrijd zit dus in de laatste kilometer voor de passage. Althans nog 1 koploper. Maar die voelt ondertussen de hete adem dus van het peloton daarachter. De man dus, de genoemde Sander Janssens, dat is de leider in de wedstrijd. Maar die voelt dus de hete adem van het peloton op weg hier naar het puntje op Waterslei onder de boomtoren waar het rondebord hangt. En daar staat op 6. Passing the line, we have still 7 steps of racing to do. 6 ronden zijn er nog te doen. Hier passeren de finishlijn. Langs de doek uiteraard van Waterslei, natuurlijk ook van MH Roadstyling, onbegrensd in de reclame van CSU, maar ook van Ricky Bikes en Chapeau Catering. Dat zijn de mooie namen uit het peloton des sponsoren van deze Ladies and Junior Challenge 2025. Met dus onderweg de laatste etappe bij de junior mannen. We hebben er bijna het eerste rondje op zitten met nog altijd 1 leider, althans dat meldt Radio Tour ons. Alleen die ziet de voorsprong zien er ook teruglopen en het zou zomaar eens kunnen zijn dat hij zometeen hier bij de passage eraan is voor de moeite, dat we vooraan dan weer alles bij elkaar hebben. En het wachten is op de volgende perikelen in de wedstrijd bij de junior mannen. Bij passage, zoals gezegd, zijn er nog 6 ronden te rijden. Passing the finish line, we have still 6 laps of racing to do. Encore 6 tours. Voorsprong voor Janssens blijft zo'n 5 seconden en nog 6 ronden te rijden. Kijken we hier naar de jongeman uit de formatie van Theo Middelkamp. Dansend op de pedaaltjes, maar daar de voorbodenen van het peloton. 6 ronden zijn er nog te doen. Laatste meter verschil 5 secondjes. Want hier komen de mannen van het peloton. De draafvoering van een van de jongens van de Romanezen. Proberen zij daar hier het verschil te maken. Inderdaad blijft 5 seconden. Met Stefano Giannini onder andere in afgedring. Met Kilian Steuter. Met Dien Tol, met Sven van Duin. Maar ook met Daan Maassen, met Lander de Gent. Met ook Hendrik Helm en ook Monty Rigby. Allemaal daar in de voorste geleding gezien. We hebben nog 6 ronden te rijden. Encore 6 toeren. 6 ronden zijn er nog te doen. 6 laps of racing to go. Zometeen nog naar de passage van Kai Mink, de jongeman van de WSV, de peddelaars. En als die is gepasseerd, dan hebben we alles voorbij. Weten we dat alles nog 6 ronden heeft te rijden hier bij de passage. Kijken we naar Kai. En hij volgt hier op een kleine 5 seconden achter de voorste mannen. 5 seconden zullen dus met nog 6 ronden te rijden. En vervolgens kan we gaan met de teamauto's die hier gaan passeren. En dan wacht ik op dat deze wagen voorbij is. Dan hebben we alles gehad en met nog 6 ronden te doen. Peloton op het lange gerecht betekent dat daar de snelheid omhoog gaat en alles wat te doen, dan is Sander Janssens eraan voor de moeite. Hij is teruggegaan door het peloton vooraan, dus alles weer bij elkaar. Dan kunnen de debatten weer opnieuw gaan beginnen. The front of the race all together again. The chaser of the rider in the breakaway was taken back by the bunch. Sander Janssens is back in the bunch again.